Het Songfestival voor Mulder en Mulder. Ja, dat klopt. We zijn al reeds uitverkozen. Iedereen die kan ophouden. Wat flauw. Nee. Mag er al bekend worden? Want Dat je heen gaat, mag je zeggen. ja, dat is iets wat we nog nooit gedaan hebben. En nu als Mulder en Mulder gaan we het Songfestival doen. Nee, we krijgen het hartstikke druk. We moeten nog een wintersingle maken. Album moet uit. Nou ja, begin september komt er een nieuwe single uit, sowieso. En het Songfestival is hartstikke leuk en iedereen heeft het er wel over. En wij gaan er ook echt wel aan meedoen hoor. Maar puur omdat we het leuk vinden, denk ik, of niet? Ja, puur omdat we het leuk vinden. Heb je er wat ingestuurd? We hebben nog niks ingestuurd, nee. Nee, maar we hebben nog even de tijd natuurlijk. Wat we wel ingestuurd hebben, dat is het album waar we mee bezig zijn. Dus dat is af, dat gaan we eerst doen. We hadden hem al klaar. Alleen we hadden nog een paar liedjes, je weet hoe dat gaat. En dan kom je weer een liedje tegen dat je denkt van... Hé, dit is ook wel een leuk liedje. Misschien moet dat er ook nog op. Dus dan ben je een beetje weer aan het... een nieuw liedje erbij. En nu hebben we gezegd, dit zijn de 14 liedjes die erop moeten. En nou, nu zijn we er klaar mee. Dus het album komt heel snel uit. Ja, ik heb wel mijn favorieten, ja. Dat was meer eigenlijk de vraag, hoe heet hij? Nou, dan doe ik de korte dagen, lange nachten. Jammer, hè? Er is niks aan me samen, maar dat is gewoon moet luisteren. Wat is je favoriete liedje van het album? Dat kan me best voorstellen. Nee, we hebben een paar mooie nieuwe liedjes gemaakt. Maar ook wat we gedaan hebben staat erop natuurlijk. En ja, korte dagen, lange nachten blijf ik een leuk liedje vinden. En die staat er ook op. Nog meer dingen in het verschiet. Ja, misschien wel. Nou, je kunt toch best nog wel vertellen. Ik bedoel, we hebben het ook op Twitter al bekendgemaakt. We hebben een Duits liedje opgenomen. 2 Duitse liedjes eigenlijk. En we gaan net als in Nederland ook een beetje de Duitse markt bestieren. En wie weet komt daar ook iets uit.